Telenet neemt heel graag zijn maatschappelijke rol op en we doen dat door structureel te investeren in projecten die elk de toegang geven tot de digitale maatschappij van vandaag en morgen. Een van de projecten die we daarbij ondersteunen is Coder Dojo Belgium. Dat zijn dojo-sessies of doe-het-zelf-sessies waar kinderen en jongeren van 7 tot 17 jaar leren coderen, programmeren, websites bouwen en apps ontwikkelen. Bijzonder aan de dojo-sessies is dat ze gegeven worden door een community van heel gedreven en enthousiaste vrijwilligers. We zijn ook heel erg blij bij Telenet dat daar een aantal Telenet-medewerkers bij zijn. De kinderen en jongeren leren hier hun STEM-skills of ICT-skills versterken. STEM staat voor Science, Technology, Engineering en Mathematics. Daarnaast, en dat is ook erg belangrijk, leren kinderen hier creatief zijn, kritisch nadenken, probleemoplossend denken en ze leren ook samenwerken. En dat zijn allemaal vaardigheden die we nodig hebben in de digitale kennismaatschappij van vandaag en morgen. IKEA en Belgique est très actif avec les Children's Rights and Business Principles parce que notre activité, même en Belgique, a un impact sur le droit des enfants. Au travers de nos produits, des jeux que l'on vend, au travers de l'accueil des enfants dans le magasin, mais aussi au travers de notre politique ressources humaines puisque de nombreux salariés de IKEA sont également parents. IKEA travaille aussi avec la communauté et prend ses responsabilités pour la Belgique. On sait qu'en Belgique, la pauvreté des enfants est un challenge et en discutant avec la Fondation Roi-Baudouin, on s'est rendu compte que pour les enfants de 0 à 3 ans, ne pas aller à un accueil de jour de qualité, c'était déjà les pénaliser pour l'école. Donc on a créé le fonds IKEA pour l'enfance et l'éducation où on a financé depuis 3 ans avec plus de 200 000 € 33 projets un petit peu partout en Belgique pour rendre ces accueils de jour, ces garderies plus accessibles aux enfants qui vivent dans des lieux défavorisés tels que des logements sociaux. Et on espère que ces projets vont permettre à de plus en plus d'enfants d'augmenter leur capacité de langage et leur capacité socio-cognitive pour être bien préparés et réussir à l'école. Solvay is een internationaal chemisch bedrijf. Wij geloven heel hard in wetenschap. En niet iedereen is daarvan overtuigd dat dat belangrijk is. En daarom hebben we een camion ontwikkeld, samen met het Koninklijk Belgisch Instituut voor Natuurwetenschappen, die naar alle scholen kan en op die manier toegankelijkheid geeft aan wetenschap. Experiolab is voor alle kinderen. Kinderen die al nieuwsgierig zijn naar wetenschap, maar ook kinderen die het moeilijk hebben. Kinderen met integratieproblemen, kinderen die een handicap hebben. En al die kinderen kunnen bij deze experimenten op een gelijke wijze ontdekken waar hun talenten zijn en wat wetenschap eigenlijk betekent. Experiolab is voor Solvay een manier om in de praktijk te brengen wat de Children's Rights and Business Principles voor ogen houden. Gelijke kansen voor alle kinderen. En als de kinderen deze experimenten hebben doorgemaakt, dan hebben ze allemaal eenzelfde zicht gekregen op hun eigen talenten en hebben ze de mogelijkheid gezien hoe in de toekomst eventueel een wetenschappelijke carrière voor hun zou kunnen weggelegd zijn. Mitra est actif pour les CRVP parce que Mitra respecte la communauté et Mitra est une entreprise pharmaceutique qui est spécialisée dans le domaine de la santé de la femme et une entreprise très citoyenne. Mais donc c'est très important pour nous d'être très attentifs aux Children's Rights parce que nous touchons là une population de 14 à 19 ans et 40% de cette population utilise des moyens de contraception d'urgence. Donc nous avons mis en place 2 outils. Les questions de femmes, donc les patientes peuvent téléphoner à un numéro et elles ont là, ils auront une réponse d'un médecin ou d'une université. Tout cela bien sûr diffusé dans les centres de planning familiaux aussi. Et elles auront une réponse dans les 72 heures. Et puis il y a encore un autre outil qui est Gene & Co. Et là la patiente retrouvera, soit sur le site internet, soit via de la documentation, une documentation vulgarisée et qui lui permettra de comprendre ce qu'elle doit faire lorsqu'elle a eu une relation sexuelle non protégée.
Carta Mundi is actief bezig met de CRBP's, omdat wij geloven dat we een verschil kunnen maken. Kinderen zijn namelijk de CEO's, de werknemers en de consumenten van de toekomst. We willen dat zij hun dromen kunnen waarmaken en daarom maken wij van kinderrechten onze zaak. Dat doen we op verschillende manieren. Zo werken wij actief mee aan het beschermen van de privacy van de kinderen in onze maatschappij. We hanteren een leeftijdsverificatie, waardoor we vermijden dat te jonge kinderen onze producten online zouden kopen. Onze kaartspellen hebben bovendien een educatief aspect, waardoor ze nog veel bijleren tijdens het spelen. Kinderen die voorkomen in onze communicatie, bijvoorbeeld op foto's van onze website, worden onherkenbaar gemaakt, want wij willen hun privacy beschermen. En tot slot worden bij marktonderzoek kinderen onder de 16 jaar steeds uitgenodigd samen met hun ouders. Er is business as usual. En then there is business of making a difference. En daar gaan we voor, zeker wanneer het de rechten van kinderen betreft.